Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. Het gaat niet zo goed voor Oekraïne in het oosten van het land. We zien daar dat de Russen op verschillende plekken toch behoorlijk wat velden weten buiten maken. En eigenlijk is dat wel opmerkelijk, want Oekraïne heeft, naar ze zeggen, genoeg munitie. Maar er is toch iets aan de hand en dat is belangrijk. Wat er namelijk gaande is, en ik moet eerlijk zeggen, ik heb het gehoord, maar ik heb daar nog geen bevestiging van. Maar dat moet ik dus wel even erbij zeggen. Oekraïne heeft nu genoeg soldaten, dat is het punt niet. En die zijn ook opgeleid de afgelopen maanden. Dus dat is het punt. Naar verluidt zouden ze 14 brigades aan soldaten hebben. Maar waar ze op wachten, zijn de wapens. Er zijn namelijk heel veel wapens beloofd door het Westen. En die zijn nog steeds niet gekomen. Kijk, er komen wel wapens binnen en die gaan direct naar de eenheden die al aan het vechten zijn. Maar er zouden veel meer wapens komen en die zijn er niet. Dus ze hebben die brigades, ze hebben die soldaten, maar die hebben niets om mee te vechten. En je hebt toch spullen nodig. En je kan ze wel zeggen van ja, ik heb er een voertuig en stuur ze maar in het voertuig. Maar als die soldaten geen geweer hebben, dan maak je ze wel te kwetsbaar. Dus Oekraïne heeft de soldaten keurig, maar kan ze niet inzetten. En we zien dat nu dus in het oosten, dat die Russen daar toch grond weten te veroveren. En Oekraïne daar te weinig tegenover kan zetten. Op andere plekken, bij Kharkiv bijvoorbeeld, daar zie je dat de Russen overigens nog steeds aanvallen. Dat is echt opmerkelijk. Maar nu met bijvoorbeeld die Chinese golfkarretjes. Ze worden afgeslagen en we zien bij Kharkiv dat Oekraïne daar weer grond weet te heroveren. Dus het is niet overal dat de Russen grond winnen. Maar ja, daar waar het gebeurt is het gewoon heel erg jammer dat het gebeurt. Want het hoeft niet als Oekraïne maar voldoende wapens zou hebben. Munitie is er nu genoeg. Nu moeten die wapens komen. Ja, en waarom komt dat niet? Ja, dat komt onder andere omdat het niet aanwezig is in het Westen. Wij hebben gewoon te lang bezuinigd en hebben we weinig. En we hebben het al gestuurd. Als we kijken naar Nederland, wij hadden heel veel IPR's. Daar ben ik nog op opgeleid ooit. Maar die zijn al gestuurd. Die zijn al 2 jaar geleden gestuurd. Daar hebben we er niks meer van. Nederland had al geen tanks meer. Die hadden we al verkocht. Dus ja, het is op en dat zie je bij andere landen ook. Dus moet het nieuw gemaakt worden. Ja, en dat duurt en dat duurt. En wat er nieuw gemaakt wordt, wordt al gestuurd. Gaat er ook verloren. Dus er moet een productieslag gaan plaatsvinden in het Westen, waarbij er gewoon veel meer geproduceerd gaat worden. En die slag, ja, die moet ook bij de munitie. Die is gemaakt bij de munitie, maar die moet ook bij de wapens gemaakt gaan worden. Die voertuigen, de tanks, er moeten er meer gemaakt gaan worden, ook artillerie. Om dus niet alleen Oekraïne te voorzien, maar ook om de westerse legers weer te voorzien van wat ze hebben. Want Nederland heeft bijvoorbeeld ook de artillerie weggegeven op een paar stukken na. En zal ook weer op een gegeven moment toch wel wat moeten hebben. Nou ligt alleen de prioriteit in Oekraïne. Dus het zal een tijdje duren voordat Nederland het krijgt. Maar het betekent wel dat wij dus niks kunnen geven. Want we hebben gewoon niks meer. En daar heeft Oekraïne nu dus last van. En ja, dat is dus nu even een nadeel in het oosten van Oekraïne. Wat je wel ziet, is dat ook Rusland tegen dat feit aanloopt. Er is een berekening gedaan en ik ben even niet wie dat is geweest, of dat die Engelsen zijn geweest of een ander, dat weet ik even niet. Maar dat er nog maar 1800 actieve infanterie-gevechtsvoertuigen in het Russische leger aanwezig zijn. 1800 is dan het totaal. En dat vind ik dan niet zo gek dat dat zo is, want ze rijden nu met die golfkarretjes naar de vijand toe. Het punt is, die golfkarretjes die hebben geen enkele bescherming. Dus je kan een granaat in de buurt laten ontploffen en de scherven zijn al voldoende om mensen in dat golfkarretje te verwonden. Dan houdt het al op. Bij een gevechtsvoertuig is het dan nog zo dat die scherven, ja, daar ben je dan tegen beschermd. Een voltreffer niet, maar de scherven wel. Bij die golfkarretjes in de buurt schieten is al voldoende. Ja, dus dat maakt wel wat uit. En je gaat natuurlijk niet je soldaten in golfkarretjes laten aanvallen als je weet dat ze zo kwetsbaar zijn, als je een alternatief hebt. En de Russen hebben dat alternatief dus steeds minder. Er zijn dus eenheden die geen gevechtsvoertuigen meer hebben en dus wel die golfkarretjes uit China moeten gebruiken. En ja, je ziet dus dat Rusland met hetzelfde kampt.
Als het zo doorgaat, zijn ze over 5 jaar elkaar met stokken te lijf aan het gaan. Nou, zo gek zal het niet worden, maar het geeft wel aan dat Rusland op een bepaald plek nu voordelen heeft, maar op andere plekken dat voordeel dus ook niet meer heeft. En dat je dan ziet dat Oekraïne daar wel iets kan doen. En het enige wat we nu hebben, is dat ze zoeken naar een evenwicht. Op bepaalde plekken is Rusland sterker, andere plekken is Oekraïne sterker. En ja, daar is nu zoeken van wie gaat er dan uiteindelijk straks de sterkere partij worden. En ik ga ervan uit dat dat Oekraïne gaat zijn, maar dan moet het Westen wel gaan leveren. En als dat maar uitblijft, en het Westen levert ongelooflijk veel beloftes. Die zijn zo talrijk, maar daadwerkelijk die beloften waarmaken en dan spullen sturen. Het gebeurt, laat duidelijk zijn, want anders had Oekraïne het al lang verloren. Maar ten opzichte van de beloftes blijft het toch wel echt behoorlijk achter. En dat is toch wel triest, want anders had Oekraïne er heel veel beter voor gestaan. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video heb gemaakt. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!